Goeie media. Als Aardeboon de strijd wint, gaat het geld naar de jeugd en de jongeren. Jood zullen de jeugd hun even zien laten. Jongeren, jongens en famkes, sterkte. Gerrit, bedankt voor die pakkende tekst. En wij gaan ook verder. Mooi, hey Lutske. Wat zoals dat leuk uitvangen. Dat doe ik, jong. Hast ik even in de kast dacht om het jen 60 cent. Ja, maar ik wil de kaverband er eerst natuurlijk krijgen. Nee, ik roek het. Maar we beginnen nou. Ik zal je eerst even vertellen wat we hier aan hebben. Nou, in het programma vanzelf, Luc, werd dit een prachtige cartoon maakt. Nice uit Boen, aan tafel hele leuke, hippe jonge gasten. Natuurlijk bikker bij Baasters, ben in de bedstee, misschien weer tussen kunst en kul, je weet het nooit. Maar in ieder geval wordt het weer een hippe, leuke uitsturing, Joert. En we doen alles weer voor alle de bomen. Geef nou verder maar squat en ijs. Wat verdorie, Nienke. Wat wie is toch leuk, Joert, op Radio 1. En waar werkt het Harke Hartmans net mooi onder de uitzending. Maar gelukkig, vrouwtje Juster wel. Together organiseert Van Zimmer een zwemvierdaagse in de bomen. Jou je hem op. De 2 kilometer wordt weer drukt in alle de bomen. En de jeugd die bouwt natuurlijk ook weer een gondel. Maar de jongens en famkes keurig apart. Hippie Disco wie een troslaand succes. En puberruil in het medium. Oh jee. De voetbalclub had wat meer leden. Frans, zei je nou maar eens, doe het dan voor alle de bomen. En mooi jongens, stekken wij alle caravans in Boorn in brand. Dat is pas spectaculaire televisie, zei Geert. En dan geven we nou verder met de make-over terug, Sandra. Ja, dankjewel. Welkom bij de make-over. Juster hingen we Marion Watsmaier in uitsturing vanwege het dorpsteam. En dit wie Marion Juster. Mooi in werktenu, er helemaal klaar voor. En Marion is bij BA in de Kapsalon West. En let maar even zien, Marion, we zijn benijd. Nou, het ziet er mooi uit. Ja, het is goed slagen. Hartstikke goed. Heel leuk, prachtig. Ik ben al helemaal geen mens van make-up en dat is een hele verhoring. Jongen, mooi op stap, dacht ik zo. Hey, dankjewel. Dan gaan we nou verder met de volgende vrijwilliger. En dat is van een hele grote vereniging van de begrafenisvereniging. En ik praat met de voorzitter, Henny IJzinga. Henny, welkom. Wat doe je hem voor het dorp? Nou, uiteindelijk een hele praten. De laatste jaar is dus een vereniging waar dus iedereen lid van werken. Die dus de begrafenissen verzorgen. En die dus een stuk van de familie van de nabesteen overnemen. En als je hier in Boorn woont, dan kan je hem bij hem terugten. Maar stel je voor dat ik nou verhuizen, kan ik dan nog steeds bij hem terugten? Dat kan dan en nog steeds. Dan heb je een keuze aan jezelf of je blijft lid bij u of je kan oorsprong weer naar je dorp plak zeker waar je heen gaan. Dankjewel. Nou, jo zit ik in een make-over. En naar de kapper. We zullen zien wat het worden gaat. Nou, dat zal waarschijnlijk toch wel bij een brede skiering blijven. En dat lijkt me toch maar het beste daar. Dankjewel. En dan zien we je morgen weer waarom. Okay. En dan gaan we nou verder naar je. Luc. Luc is er ook weer van de partij. Luc, de beste weer helemaal klaar voor? Ja, ik heb mijn idee alweer in de hol. En het gaat door de jeugd, dus er moet zeker wat hoe te doen wezen. Dankjewel en protte succes maar weer. Dan zit nu de jeugd aan tafel. Aan de linkerkant zit de Gere, aan de rechterkant de jeugd van het medium. De Gere, wat houdt dat in? Ik ben Johannes, ik ben 15 jaar. Ik ben Femke, ik ben 15 jaar. Ik ben Alsen, 22 jaar. Ik ben Jesse, ik ben 20 jaar. Maar Johannes, de Gere, wat is dat voor project? Nou, de stichting Mierskenzorg heeft het hier samen met gemeente Basrem een project zet. En dat jeet echt de jongeren eindigt mij. Nou, het doel van Mierskenzorg is leefbaarheid in de gemeente, in de dorpen te vergroten, zowel voor de jongeren als voor de ouderen. En dat houdt dan in dat wij hier bijvoorbeeld bellen kunnen voor klusjes? Ja, dan kan je bellen en dan komen wij zo snel mogelijk naar je taal. Oké, en Femke, wat kan je dan onder oren voor u doen?
Zoals gasmeen, bjatskippen dan. En ja, een kajerkemuitje, op een koffie komen. Nou, dat is wel een heel goed doel. En organiseer je ook nog wat, gewoon wat leuks voor het hele dorp, een activiteit? Ja, wij zo'n... mijn koningin daar hier wij zeskamp georganiseerd, maar dat ging niet meer terug. Vanwege te weinig aanmeldingen. En ja, we activeer ik activiteiten voor liedzeren ben en voor oudere mensen. Super. Ja. Aalsen. Je komen we ook heel in het medium. Zeker. Zullen wij nog wel welkom bij in het medium? Ja, zeker, dat kan altijd. Maar Vredejon is de meestal helemaal van jeugd. Maar het medium organiseert ik feestjes. Dus er is ook gauw eens een leuk bandje of een hard night. Dan is juist de oude en ik wel met binnenstroom, zeg maar. En dan is het heel gezellig. Hij is de oude jong er ook hoor. Dat is altijd fantastisch. En volgens mij ga je een Krijglineke feestje gaan. Want ik neem aan dat je hem er normaal net zou uitzeggen. Maar Jesse, waar is dit, waar ga je hem dit bij broekt? We hadden dit vorige week bij een hippiefeest broekt. En toen weer een hippiefeest speciaal in de jaren 70 wie het. En daar weer inderdaad al je hele jeugdige hippies? Ja, alle heel jeugdige hippies, ja. En je organiseren volle meer terug het hele jaar heen? Ja, er zijn wel eens wat speciale evenementen in het medium, maar het is over het algemeen al in de vreeds. Maar een paar keer in het jaar is er ook wel wat speciaals. Oké. Femke, ik ga je zal straks een zwemvierdaagse organiseren. Ja, als we de vergunning krijgen, wel. Nou, bij deze hebben we de vergunning. Oké. Dat is mooi zijn, Henk. Ja. Hey, jongens, je zit hier lekker aan een bierke. Ik neem aan dat dat in het medium ik wel gebeurt. Dat jij er ik bij. Maar als je jonger bent als 16, wat moet je dan bier bestellen? Ja. Ja. Nou, dat mag ook net, hè? Nee. Maar de wissel gaat, hè? Als de gewoon boet naar bar en gebed was, dan zijn een bier kon in je huis. Maar meer wordt er net. Oké. Nou ja, dat gebeurt. Maar dat kennen, snap ik. toch? Ja, toch? Ja. In Born wel, toch? Ja, zeker weten. Hey, en Femke, kerst nou één keer misschien een telefoonnummer nemen van mensen die het graag... of wist dat net uit te hollen? Dat weet ik net niet te holen. Nee, wist net uit te hollen. 0566 844. Oh, zo Henk weet het wel. Dan kennen ze je bellen, als ze de tuin meent, hebben we al gezellig komen te koffie drinken. Ken al ja. Ja. Nou jongens, hartstikke fijn dat je hier aan tafel even zitten ha. En Fijn nog dat een u hele kon. grote succes met je project together. En Jim natuurlijk met het medium. Ja. Mooi dat we zo'n actieve jeugd in wonen hebben. Dankjewel. Bedankt. Ja, en dan gaan wij weer over naar Ben de baas. En de uitsturing gaat al over het jongeren. Maar de nog jongere jongeren ben hier het ontwerp. De tekening die Luc maken had van Boon. Boon had het gewoon. Die stiet hier, steen ben druk bezig om het al je mooi in te kleuren. Hoort je? Mooi. Ze zijn druk aan de slag. En we hopen natuurlijk dat dit al hier oud is morgen. Morgen de laatste uitsturing dat we de plaat oud krijgen. En dan gaan we nou verder naar de band in de bedsteek. En dit keer ben het band van de basisschool van de Vinnen. En er zit zelfs een vervolg op Waasje. Dus geniet er maar van. Succes! Ik ben Lise. Ik ben Wilma. Ik ben Mariana. Ik ben Sterre. En wij doen gemeen. Deel 2. Dit is hem, deel 2. Doei! Ik ben Frauke. Ik ben Meerte. Ik ben Lara. We zijn de vrouw van de Vinnen. We gaan er mijn jeugd heen. We zijn van alle merken thuis. Engels, Fries en Hollands is voor u een grote klus. Met woorden in de weer, dat doen we keer op keer. We zijn op deze school heel blij en daarom staan we hier zij aan zij. Happy is blij,
hier in Zij aan Zij. Buurstee is verjaardag en dat vieren wij. Goodbye is groen den dag. Smile is een hele grote lach. Ik ben Emma. Ik ben Jentel. Ik ben Mette. Ik ben Sil. En wij doggen Acro, deel 2. Ik ben Robin. En ik ben Ovier. En wij gaan even een biertje zuipen. Dit weer geweldig wat de jeugd die zelf had. Let's kijken hoe het ik nog zal winnen weer, die acro-gimmers. Ja, nou dan kunnen wij misschien morgen te Gerk wel even Ja, aan. misschien nog wat morgen doen. Dan gaan we nog verder met de oude Rijn. Die gaat nou commercieel. Ze gaan joert en komkommers schillen. Nou mevrouw Orde, wat zitten we hier mooi net? Ah, goeie, mevrouw Boon. We zitten prachtig. Mooi een centje. Maar wat ben je nou echt gewoon van? Ah, weet je wat het is? Ik zit op komkommerdieet. Doktersvoorschriften. Ik weet ik wel, Joder had heel wat oors met die ding, maar daar houden we nou stil. Maar de jeugd van Boon, die snotbongels, altijd smoken en drinken, wat vind jij er nou van? Dat heb je helemaal verkeerd, jongen. De jeugd, hè? De jeugd, fantastisch. Het wordt rood op de jeugd. Nou, wat doet hij dan? Ik zeg altijd alleen maar soepen. Soepen? De gondelvaart. Zet waar gondels. De voetbalclub. En het medium. Het jeugdcentrum. De voetbalclub? Dat is alleen maar hard nutten. Van die veteraan. Nou, jou komen nooit op snijjek hoor. Zij in de helft al, het vierde, dat ben hard bokken. En de rest, alleen nog maar jeugd. Nou, en het medium dan? Dat is al helemaal niks. Alleen maar gesoeperij. Het jeugdcentrum? Dat is juist prachtig. Oorzien ze al hier op de straat hangen. Nou, ik ben een tekstvierten. Ik ben een beetje dement worden, volgens mij. Nou, wie dit kiloon? Dit weer hagel en dit weer heerlijk. En nou gaan we naar Hario. BBB. Dikke bij basis van Joert uit het jeugd- en jongerencentrum Het Medium. Het jeugd- en jongerencentrum Het Medium wordt helemaal rund door vrijwilligers. En een van die vrijwilligers is Marius. En die is leerling Koch en die zei, wij willen Joert wel wat maatje voor de jeugd leren. Dus vandaar dat we hier Joert binnen. Marius, ik word door het jakkel aan. Maar de pet moet er nou even bij op hè? Zeker wel. Nou, en dan, vertel maar eens. Ga je maar wat trek, jongens? Oké, nou, er stiet hier heel wat, zo zeggen. Marius, wat heeft Stuart maken voor u? Engels ontbijt met Friese tintjes. Engels ontbijt met Friese tintjes. Fries kwartier, Fries geheim, bij Betty Wij. Bij Betty Wij. Bij de burger van het medium. Ja? Fries kavia's. En dit ben sausjesjes. Kaasjes. Ach heer, dit is niet in de BM, dat zie ik net niet eens jongen. Nee. Hè? Mooi toch? Ja, hartstikke mooi. Slagerbreed, suikerballen. Oh, het liegt het best, jongen. Ja. De waskers die liggen erop. Zal ik dat even meenemen naar de tafel daar? Ja, neem maar. Dan delen we dat even uit, nou. Wil je eerlijk verdelen? Ja, dat zullen we doen. En waarom komen jullie nou in het medium? Om te eten. Om te eten, maar ik altijd ik wel gezellig is zeker, of nee? Uitnodigen. Ben je hem uitnodigen? Ja. En jullie bent al wat groter de dames. Komen jullie nou ik om te eten? Of is het meer om de jongens? Hè? Beide. Nee? Beide. Ja, dat dacht ik wel, Je zit er zat een glimpje. Harry, ik kijk naar spek. Nou Marius, dat is goed, maar ik ga krijg de wasjes uitdeeld. Ik zou zeggen, doe het even, dat je en ik er even kunt
Ga je dan bij daar? Nou, Ja, kom op. och jongen. Is niet Nog te één? rollen. Nee, net meer. Nee, nog nee. Ja. Jongens, heb je hem smaken? Bedankt, Marius. Marius, jongen, ik zou zeggen hartstikke bedankt voor het Engelse breakfast. Nou, Hier voortreffelijk. Mooi zo, En dankjewel. we gingen er knap aan bij. En de jeugd Ja. heeft ervan genoten. Hartstikke mooi. Ja, dikke dank. Hartelijk bedankt. Sport aan tafel, Joert, maar de ijshockeyers Bas en Jeroen Beeksma en 2 van VV Oudenboorn, Stefan Oosterbaan en Klaas Hartmans. Bas, waar speel je hem eigenlijk en hoe vaak train je? We spelen bij de Heerenveen Flyers in Heerenveen natuurlijk. En ja, we trainen wel 4 of 5 keer in de week. Dat is nog aardig wat. ja. En nou in de simmer dan? Ga je hem dan nog terug? En dan fitnessen wij hè, en dan inlinen we nog. Het ijshockey op skilers. Dus ja. Oké. Hey, en ik kom zelf ook wel eens bij het ijshockey, maar het is nog een vrij hudde sport. Je wordt dan als even in de boarding ramd. Hast je wel eens blessures, Jeroen, of een soort straffen? Nou, ik held wel een hele hoop straffen. Ik ben al 3 keer van Nederland eerste geweest met straffen. Net dat ik er trots op ben, maar ja, je maakt dat voor je team hoor. Hè? Zo krijg ik zin, maar dan krijg je er een beker voor die straffen? Nee, dat net. Wel Nee. boetes. Oké. Oké, jongens, Klaas en Stefan. Ik dacht dat met voetbal altijd dezelfde kleur shirt aan hier. Hoe kent dit, Stefan? Ja, ze krijgen wat oors. Ik ben keeper, dus een oor shirtje, joh. En Klaas, doe speelt in het eerste van Boon? Ja, klopt, ja. Is het dan niks aan? Want wie vroeger zo, toen ik het eerste speelde van Boon, dat de vrouw van mij afslaan moest. Is Ja, dat klopt. Daar hebben wij ook heel veel les van. Wij hebben keuze genomen, dus dat is altijd mooi meegenomen. Dus ja, dat is wel heel mooi. Dat is wel een van de voordelen dat je in het eerste van Boon speelt. Ja. En je mag ook wel in het eerste spelen, maar ja, je had zo'n masker op, dus volgens mij zie je net hoe leuk je eruit ziet onder zo'n masker, toch? Nee, dat klopt. Maar ja, daar hebben we wel gelegenheden voor. Hè. Hey, en Jeroen, seks voor de wedstrijd, ken dat bij ijshockey? Goeie warming up, hè? Goeie warming up. En voor voetbal? Altijd. Altijd, ja. En Stefan, dat is keeper, dat lijkt me toch wel wat een link baan in de goal. Ja, we zijn wel verantwoordelijk voor het team en steeds er alleen, maar ik vertrouw er wel in en het gaat goed allemaal. Ja, maar zo een fout maken, het is een goal. Ja, klopt. Dus meestal gewoon steen voor een team en die denkt wel. En wat is dit nou ambitie om straks toch nog het eerste te gaan vanwege die vrouw? Of, Daar ga ik wel voor, ja. Hey, jongens, heb je nog ambities in de ijshockeysport? Ja, nou ja, de ambitie vroeger altijd ja, zo hoog mogelijk komen. Hè. En in Nederland is dat het eerste. Nou, daar hebben beide al in spelen. Dus, Ja, want in Nederland kan je net echt riek worden van ijshockey. Dan mag je echt naar Boeteland nemen gewoon. Naar Boeteland, ja. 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 En Klaas, doe speelt in Boon, maar ik kende dat je in Green studeerde. Ja, klopt. Ik ben door de week in Grace en weekends maak ik altijd nog even bij mijn ouders uit van Hoers, neem het nou. Maar het weekend hotel. Maar nou, het is altijd leuk om even rond te komen. Ja, het is toch wel iets speciaals als je in Boon bent. Dan kom je weer rond bij je maat en dan emotioneel een baltje trappen en daarna nog een biertje drinken. Dat is toch wel iets heel moois, vind ik dan. Ja, dat is ik altijd toch. Boon had het gewoon. Ja, Boon had het gewoon. Hè? Hey jongens, bedankt voor het gesprek. We hier nog wat langer praten kennen, maar de tijd zit erop. Yes. Oké, dankjewel. Got a good reason for taking the easy way out here. Well, got a good reason for taking the easy way out here. See, was a day tripper, one-way ticket, yeah. It took me so long to find out, I found out. She's a big teaser. She took me half the way out here. She's a big teaser. She took me half the way out here. She was a day tripper, one-way ticket, yeah. It took me so long to find out. I found out.
uw nieuwsgierige programma Tussen Kunst en Kul. Johannes, wat hast u het mij dan? Ik heb een plaat van Corrie en de Rekels, een schijf. Ik zou net weten wat het is, maar misschien weet jou er meer van. Ja, zulke dingen dat waren vroeger verkocht, daar stiert de muziek op. Sint-Werk bent cd's. En dit is een kunstig plaat werd in groeven de muziek erop stiert. Sint-Werk bent putjes. En wij moesten je dat aan mij afspelen, want ik denk dat hij dat net weet. Ja, daar maak je een speciaal grammofoonplaat voor had. Die leidt er een nurtel in en dan draait de plaat in de ronde. En hoe lang is het van het lien dat ze dat broeken? Nou, 20, 24 jaar geleden wordt het nou verkocht. Het begint Sint-Werk wel een beetje ontlopen. Maar dit is al jaren nu de productie. En hoeveel is dat nou weer? Want dat wie ik benijd nou eigenlijk. Nou, historisch, verder net. Het geen waarde meer. Oké. Nee. Dat valt u wel een beetje aan, Johannes. Dat valt het me zwiert in, ja. Ja, dan is dacht van nou, dit brengt wel wat op. Dus, ja, dat heb ik al gedacht, maar ik kan er nog niks meer. Dus. Wat is nou, Johannes? Ja, maar zo... Doorbreken, maar... Ja, dat voorwien van Bakkeli, die wonen bereiken, maar dit is net zo bij. Dit is wel degelijk spul. Ja, dit is wel heel jammer, jongens. Nou, dan wist in ieder geval wat het is. Ja. Hans, we bedankt voor die uitlees. En misschien ontmoeten. Dan gaan we nog via de mooie Luc. Ja, dan ben we alweer komen aan het eind van de uitsturing. En we zijn natuurlijk tegen nieuwsgierig wat Luc er weer van maken had. Luc? Ja, ik heb er wat over de jeugd gemaakt. Meestal wordt hij altijd een beetje negatief deel zetten. Maar ik denk dat het nou maar eens even was. Vandaar deze positieve tekening.